Hm? Op wie moeten we wachten? Wim Knol. Hoe heet hij? Ja. Wim. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe vlog. Ik ga vandaag samen met Wim de wijk in. En we zullen tevens een volgdienst doen op Facebook. Dus ik ga nu even naar het bureau, even omkleden, even inlezen, auto regelen. En dan gaan we zo de wijk in. Omgekleed hem wel, pet op, het is mooi weer. Ik ga zo even Wim opzoeken, die is inmiddels al buiten. Dan gaan we de Facebook volgdienst verder opstarten. We gaan nu even naar de briefing van de vroege dienst naar de late dienst. Dan hebben we de bijzonderheden horen. En dan gaan we zo op pad. Nou, nu heeft het plaats bij de kruising aan de koppeldreef. Heeft het fotootje gemaakt voor een intern onderzoekje. We zijn aan het kijken of daar wat veranderd moet worden. In principe hebben de voertuigen daar voorrang. Alleen heel veel voertuigen stoppen voor de fietsers. Dat is eigenlijk niet de bedoeling. De doorstroom komt daar niet te goede van. En er ontstaan ook wel een hoop gevaarlijke situaties. Automobilisten toch plotseling remmen terwijl ze gewoon door moeten rijden. We waren net bij een lichte aanrijding tussen een scootmobiel en een auto, bij een zebrapadovergang. Beide partijen hebben een iets ander verhaal, maar het lijkt erop dat er verder geen opzet of schuld is. Dus ongevalletje zullen we zeggen. Dus even geholpen formulieren in te vullen en dan is dan de verzekering hoe dat verder uitgekeerd wordt. Maar wij weer verder naar de volgende. Ja, daar is hij dan hoor, Wim. Uiteindelijk opgestapt. Dus we gaan nu zo de wijk in. Kijken wat we allemaal tegenkomen. Net een klein ongevalletje gehad. En de rest hebben net Wim wat wijkzaakjes gedaan. Heb je zin in? Ja, het is mooi weer. De laatste dag en dan heb ik even een vakantie. Dus... Kijk, dat goed door. Ja, goede berichten. Let's go. Zo, we zijn nog lekker rustig buiten. We gaan eens even richting het appje om de doos ijs te halen. Ik weet niet of jullie deze nog kunnen herinneren. Die we vorige week gehad als Wim en ik hadden als bekeuring. Dus ja, die gaan we even innen. Oftewel 5 ijsjes moeten we brengen. Wat voor ijsjes gaan we halen, Wim? Knetterijsjes. Ja, een wereldreis uit Albert Heijn op zoek naar het ijs. Helemaal achterin. Wat gaat het worden, Wim? Die hebben ze gevonden, knetterijsjes. 8 stuks, moet genoeg zijn. Nou, en nog 3 over. Je had dat bonnetje? Ja. Dan doen we dat toch? Ja. Nee, zit ze niet gewoon op school, Wim? 4:30 zo? Hoort wie klopt naar kinderen? Dat is nog te vroeg, hè? Ja, hier zijn ze dan. Kijk. Ja. Hallo. Hallo. Jij zit nog steeds op het ijsje te wachten. Oké. Okay, ah, netjes. Kijk, steeds meer. Was voor die honger niet, of is dat heel... Nee, het is wel aardig richtbaar, om zo maar te zeggen. Tadaa. Mooi, hè? Zeker. Dankjewel. Zit je goed? Ja. Kunnen we hier afhalen? Ben jij ook? Jezus, kun je het horen? Nou, Wim zoekt ook wat uit. Hey Wim. Zijn je gewoon in de vlog? Moet je dat even op school laten zien? Ja. Wie is nou de leukste? Wim toch? Of ik? En wie zijn jullie twee? Wim Knol en... Ja.
poot. Allebei? Ja. En dan gaan we weer. Nou, samen met Wim even bij een woning. Die half leeg staat. Waar de klachten over zijn van de onderhoud in de tuin. Maar de eigenaars is er kennelijk wel op aangesproken, maar ja, er gebeurt nog weinig aan. Wat een jungle, Wim! Groene stad van Nederland, kom hier! Als jij een voertuig gecontroleerd dat door de gesloten verklaring reed tot de Madridweg in het centrum hier van Meerbuiten. Dat is niet meer toegankelijk sinds de tijd. De bestuurder kwam in ieder geval niet vandaan, hij was een beetje verdwaald. Dus we hebben het nu even bij een waarschuwing een goed gesprek gelaten. En dan voor de volgende keer. Even toezicht in het centrum. We hebben een alcoholverbod hier in het centrum. En dat loopt eigenlijk een beetje tot hier aan de grens aan de Oslostraat. En hier vaak wordt dan ineens toch weer gehangen en alcohol gedronken. Nou, het is nu vrij rustig, niemand gezien. Dus overigens valt kennelijk wel mee. Nee. Ja, het is wel mooi weer. Ga weer verder. Er komt juist een melding binnen dat er een aantal jonge lui met stenen aan het gooien zijn naar de bussen. Dus ik pak even een stukje busbaan richting de eilandenbuurt en wat is die andere? Regenboog, hè? Even kijken wat we gaan aantreffen. Dit is Amsterdam. Je hebt die melding gehad van die jongens die aan stenen aan het gooien waren. In ieder geval drie jongetjes aangetroffen. De busjeffer die kwam later even terug. Die zei ja, dat is het groepje dat inderdaad de stenen had gegooid. Nou, we kunnen niet exact bewijzen wie nou de stenen heeft gegooid die tegen de bus aangekomen is. Er zit een klein beetje schade op, wat krasschade. Nou, connection later daar wel verder bij. Wij zijn met die heren allemaal naar de ouders gegaan. En dat is eigenlijk wel grappig om te zien hoe eigenlijk per ouders en anders reageren. Twee ouders die zijn er wel redelijk politie-minded, om het zo maar even te noemen. En die geven inderdaad zonen straf, om het zo maar te zeggen. En één ouder die vond het eigenlijk belachelijk dat de politie het allemaal deed. En die wilde niks hebben en die wilde eigenlijk ook nergens aan meewerken. Ja, dus houdt het eigenlijk ook wel een beetje op voor ons. Wat hebben we net gehad, Wim? Antilliaanse koekjes. Zijn ze lekker? Heerlijk. Kijk, het is weer het voordeel van politiewerk, hè? Of gewoon even een voorbijganger die wilde vragen waar de koekjes wilden. Speciaal gebakken voor ons. Dat is echt leuk. Smullen maar! Nou, we zijn nu weer terug op bureau. We zijn nog even bij een woning gesprek om in gesprek te gaan met een familie. Iets eerder op de avond was iemand uit de familie aangehouden door de collega's. Bij die aanhouding is een van de collega's gewond geraakt aan zijn hand. Die kwam net te plaatsen in verband ook een ruzie in de familie. En daarbij trok ze op een gegeven moment een mes. En de collega's probeerden dat te bemiddelen, of dat mes af te pakken in ieder geval. En daarmee raakte ze gewond in één arm. En toen is die persoon meegegaan naar het bureau. Die zit nu vast, de collega's zijn nu nog in het ziekenhuis. Ze wordt kennelijk gehecht aan één hand. We zijn even in overleg met justitie wat er verder gaat gebeuren. Want kennelijk is mevrouw ook psychisch niet helemaal in orde. Ze zal ook even een arts te plaats komen om te beoordelen hoe of wat. Wat ben je aan het doen, Wim? Tikken. Een tikken? Ja. Hoort er ook bij helaas, hè? Ja. Gaan we zo weer naar buiten? Ja, we moeten zo even naar huis. Ja. Ik kreeg net een melding dat een collega achter een auto aan zat, die niet wilde stoppen. Inmiddels zijn we meerdere eenheden aan het zoeken, maar we kregen geen verbinding meer met die collega. Het is wel even spannend. De meldkamer krijg ik niet te pakken en heb de telefoon dus niet op. We zijn nu met een aantal eenheden nu het gebied aan het zoeken. Uiteindelijk aangetroffen samen met de collega erbij. Wat bleek nou, zijn porto was leeg. Of hij had geen bereik meer was het eigenlijk. In ieder geval de controle genaamd het voertuig bleek in orde te zijn. En gelukkig was het alleen maar een loze alarm in dit geval. Maar ze had het wel even, zeker vanuit de meldkamer, als je geen contact moet krijgen met een collega.
Ja, dan gaan alle collega's zo snel mogelijk zoeken en dan kan de straat ineens snel blauw of tegenwoordig zeggen we geel staan. Nou, het zit er weer op voor vandaag. Wim is al iets eerder naar huis gegaan, zoals we het eerder begonnen. Het was misschien niet een hele spectaculaire dienst, maar we hebben wel een beetje een beeld kunnen geven van wat we allemaal doen. Vandaag wat wijkgerichte meldingen gedaan, samen met de wijkagent uiteraard. Maar ja, ik hoop dat jullie het wel leuk gevonden hebben. Een mooi beeld kunnen krijgen van het politiewerk. In ieder geval bedankt weer voor het kijken en tot de volgende.